Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Weer altijd was de loven vast zolang wie het maar kan. Ja, weer maak ik het ervan? Ja, weer maak ik het ervan? Weer altijd was de loven vast zolang wie het maar kan. Ja, goedemorgen allemaal. Hoe ben ik nu? Ik ben in Bronsum. En werd ze wij gaan halen, Roger Peters, ik heb wel 10 keer gebeld. Maar Roger is waarschijnlijk niet boven water, dus ik ga toch eens even kijken of nog eens even zie. Nou. Ik snap niet wat met de mes, maar oké. Ik heb een sleutel. En let op, ik ga gewoon naar binnen en ik ga hem uitbitten, langs worden al 10 keer onderweg. Zo. Jeetje, mina wat ik geduld, hè. Hallo. Ja. Hallo? Wie wordt hier gaat? Hallo? Hallo? Geen enkel geluid te kijken. Geen enkel geluid. Nou, ik ga eens dat... Jongens, kijk eens zie. Ik heb het zo nog zo gezien. Ik ben even aan het kijken wat er allemaal is. En wacht. Sst. Ik heb hem getrapeerd. Ik hou de sleutel, ik koos naar binnen, ik heb hem getrapeerd, hij ligt nog in gebed. Hallo! Hallo! Goedemorgen. Jeetje, Maria Joram, je bent wat vergeten, Jan. Wat, we waren toch klaar? Wat, we waren toch klaar, we moeten nog beginnen. We moeten nog beginnen. Ik denk die Roger, die is al 25 keer bij mij. Ik heb gebeld op de telefoon, ik heb van alles eigenlijk gedaan. Maar volgens mij... Ja, ik ben me wel zelf in de stemming aan het maken met dat liedje. En ik denk, nou, de hele avond geoefend gisteren. En heb jij gedroomd dat wij al klaar waren? Ja, ik denk dat ik wel als woensdag. Nou, lief Lu, dat is dus echt niet waar. Het is toch niet als schoonstig. Want 4 weken hebben we een idee. En dat ideetje, dat gaan we namelijk door naar Lu. Hij ligt nog in gebed, maar het maakt niet uit. Alles is leuk met vastelovend, maar toch de humor werken. Dus, hier hebben we ons bedacht. Als we nu eens van een aantal leuke filmpjes gaan maken en we zingen dan een klein stukje wat ik een beetje gecomponeerd heb. En daar heeft Jules van Vision Foto's ons een geweldig filmpje bij gemaakt. En Ramon Larouel heeft met zijn trekzak, ik mag het niet zeggen, harmonica, heeft ons een geweldig stukje muziek erover gemaakt. En ja, Roger is gewoon helemaal tot de hozen zin omdat er gisteren zo goed geoefend werd. En we gaan bij al die lui op bezoek. En we hebben een ganse lijst aan. Ja. En we hebben een ganse lijst aan. Dan moeten we gewoon natuurlijk kijken of dat allemaal te plannen is. Maar ja, Roger, ik wil wel eigenlijk met jou beginnen. Ja, kijk, kan ik er zo wel mee doen? Hoe zie jij uit? Je bent gewoon zo'n bedgekropen, zie ik zo'n beetje. Ja, maar ja, nogmaals, dit is wel vastelovend. Ik ga bij dich op het bed zitten. Ja, gezellig. Helemaal gezellig. Kijk, gans Limburg kijken wie ik met Roger samen in de vastelovenstemming ben om een geweldige vastelovenslinger te gaan maken, samen met Roger. Ik doe de bril af, dat moet anders ook altijd. Nee, jij moet hem op zien. Ik moet hem op, want ik ben nou op. Oh, daar gaat de neus op. Oh, daar gaat de neus. Oh ja, de neus. De neus is essentieel voor de hele filmpjes die wat gaan komen. De rode naam staat voor vasteloven in Limburg. En met deze bizarre tijd moest ik het laten invallen. Als er geen optredens zijn, dan zijn er ook geen inkomsten, dan moest ik creatief zijn. En weer zijn dat geweer. En ik kom binnen en er is toch wakker. Leuk. Ja, leuk, ja, Roger Peters. Ik vind het helemaal leuk. Hou die neus vast. Ja. En nu ga ik kijken of hij goed geoefend heeft, hè? Ja, dat zal toch wel moeten gaan. Ja, kom. 1, 2, 3. Ja, we maken er het van. Ja, we maken er het van. Weer houden vastelovend vast, zolang wie het maar kan. Ja, we maken het ervan. Ja, we maken het ervan. Weer houden vastelovend vast, zolang wie het maar kan. Laat de boel maar lekker rijden. Zet die vee en nu zijn zoet. Laat ieder lachen, laat ons schreien. Vastelovend, die is goed. Ja, we maken het ervan. Ja, we maken het ervan. Weer uit de polvrug, zolang wie het maar kan. Weer uit de polvrug, zolang wie het maar kan. Allah! Had je ook ontbijt meegenomen? Wel een beuf. Voor op bed.
Ja, wir maken